Het Zeeuws kapje heeft hij in eerste instantie ontworpen voor de Giro d'Italia en Koninginnedag. Van de 10.000 exemplaren had hij er nog zo'n 300 over en die heeft hij voor deze limited edition op een aantal punten veranderd. De toegevoegde waarde is natuurlijk dat de personen zelf waar het om gaat, koningin Maxima en koningin Willem-Alexander, erop gedrukt zijn. En zelfs ook nog de dochter heb ik ook nog een limited kap voorgemaakt. Dus dat is van toegevoegde waarde. De kap zelf is gewoon dezelfde, alleen we hebben deze hoofden eraan toegevoegd. Om indruk te maken op het koningspaar wil hij tijdens de ontmoeting één van zijn kapjes opzetten. Ik weet niet of het van het protocol mag. Het is natuurlijk wel een hele feestelijke dag. Dus ja, waarom zou ik dan niet opzetten inderdaad. Kijken of het matcht inderdaad bij mijn mooie pak. Maar ik denk wel dat ik hem op ga zetten, ja. Zijn grootste droom is dat het hele gezin straks tijdens het WK van 2014 met het Zeeuwse kapje op voor de buis zit om het Nederlands elftal aan te moedigen. Wij mogen het koningspaar niks aanbieden. Maar ik hoop wel inderdaad dat we bij het gevolg toch wat kappen mee kunnen geven. En dat misschien de kinderen ze thuis bij een WK of EK voetbal of zelfs bij Koningsdag de kap toch een keertje op zullen doen.